Accel is organizing together with Awingu a seminar for local police departments. We have 30 responsible for IT in local police departments here present at the seminar, and we're going to show them how they can use Awingu for their applications. The Belgian police is using software which has been commissioned long before things like mobility and the internet were part of everyday life. We make sure that the police can keep using that software that they're used to with today's technology, today's devices and in a fully mobile and flexible context. Ik kom vooral vertellen dat er oplossingen zijn om op dit ogenblik zo snel mogelijk mobiel te kunnen gaan. Dit betekent spijtig genoeg dat we natuurlijk nog applicaties hebben zoals de ISLP van de lokale politie en ook uiteraard federale politie. Maar er bestaat een technologie om dit momenteel heel transparant aan te bieden op any device, gebruik te maken van het internet en een eenvoudige browser. Ik geef een voorbeeld van een verkeersovertreding. Je stelt vast dat een voertuig in overtreding is. Je noteert nu de nummerplaat op een papiertje. En op je bureau kom je tot ontdekking van oei, dat voertuig was gesigned. Dat gaat je niet meer voor hebben met die mobiele toepassing, want je checkt de databank onmiddellijk in je toepassing die je daar ter plekke kunt gebruiken. En het is een mobiele oplossing, je kan het overal meenemen omdat er verschillende form factors zijn. Grote schermen, kleine schermen. Je hebt een smartphone, je hebt een tablet, je hebt een phablet. Alle soorten form factors zijn er eigenlijk mogelijk om via een simpele browser uw applicaties eigenlijk te gaan kunnen gebruiken. De oplossingen die we natuurlijk ook voorstellen zijn ook budget heel vriendelijk. Je hoeft geen bijzondere apparatuur te kopen, je hoeft ook geen bijzondere investering te doen in specifieke software, pakketten die je standaard normaal gezien altijd zou moeten investeren. Dus als ik het totaalplaatje maak voor politie, is inderdaad mobiel gaan een prima oplossing en een prima investering.